De A2 biedt vanmorgen iets voor 10 uur een verleidelijke aanblik. De euro mag dan niet bij iedereen populair zijn, maar ja, gratis. We schatten in dat er tientallen mensen zijn geweest die gestopt zijn. Het is een weg waar maar 1 rijstrook beschikbaar was, dus sowieso moest iedereen al stoppen. En vele handen maken licht werk, dus er waren veel mensen aan het rapen. Hoe het kan dat de cassette uit de wagen viel is onduidelijk, maar de automobilisten een zorg. Het zijn immers zoals altijd financieel barre tijden. Maar geld meenemen, het is gewoon diefstal. Er is een verschil tussen wat je hier op straat vindt of als je ergens stopt en je weet dat er een geldtransportwagen een kistje is verloren. Dus in dit geval is er gewoon sprake van diefstal of verduistering. Na een half uurtje arriveert de politie en is de lol voorbij. Er zijn mensen die hebben gebeld en die hebben gezegd van nou, we hebben het geld meegenomen, maar we willen het toch graag teruggeven aan de rechtmatige eigenaar. Had ze spijt? Ja, het voelde toch niet prettig om andermans geld in de zak te hebben. Hoeveel geld er in de cassette zat, wil de politie niet zeggen. Hoeveel geld er is verdwenen, is nog onduidelijk.